Nou, doe maar. Hop. Wunder. Korallen. Hallo. Kom op. Sally. Doe maar. Hop. Goed zo. Just. Wunder en uniek. Oh. Hij is al wat te volle hengst. Je bent aan de ponies. Lindy. Mario. Daisy. En Peach. Oké. Ik heb krijg douche, dus ik heb hem hier even los. Dan ben je hem net echt gewend, hè? Hey. Maar ik heb nou de Hindersrud in. De Shetlanders ten buiten. Maar ik ga zo meteen Rijntje en Yveske even buiten van. Maar ik moet eerst naar de fysio. En een chiropractor. Dat doe ik ongeveer 2 keer per week fysio. En daarna ben ik weer thuis. Ja. En dan mijn Rijntje en Yveske eruit. Ja. Hé, nog een. Hé. Net alweer weg. Kom eens. Hey, don't bite me. Oeh. Glennie werd boos op Peach. Niks aan de hand. Kom eens, Glennie. Hey, kom eens. Glennie weer juist gewoon jitty. Zie je hier. Hey, we liggen als een Rijntje nou. Hey, liggen als een Rijntje en Sally. Nou, ik zal snel naar de fysio. Doei. Sally. Wunder. Uniek. Korallen.
Oh. Nu gaat jij wat een wond. Ik weet net hoe het kan. Rijntje en Yveske. En ik ga Rijntje en Yveske krekband zetten. Rijntje heb ik daar even vast in. En Yveske heb ik voor het eerst halster om die in. Maar dan zeg ik daar een wond. Zo heb ik haar krekt uit de weihellen. Wat is het? Kijk of ze bieten of zo, maar ze staat net bij die oren hinders in het loon. Zielig. Maar ik heb nou voor het eerst een halster om. Dus dan kun je even wennen. Kom maar. Goed zo. Dan kom je maar. Zit je deze kant op. Ja, goed zo. Braaf. Goed zo, Yveske. Hé, goed zo. Hé, Yveske. Goed zo. Zo moest even wennen, hé. Ja. Wow. Handyman Bouke weer. Was hem weer om? Nee, toch?